In deze verblijfplaats vonden de verzorgers op 17 juni de zwaargewonde boskalkoen Tagliatelle. Hij had een open pootbreuk opgelopen en die was te complex om te opereren. Aangezien de complexiteit en de openheid van de fractuur waren we genoodzaakt om een deel van de poot te amputeren. En zoals jullie nu zien, zijn we nu na een lange revalidatietijd aan wondbehandeling toe om de prothese hier aan te brengen bij Tagliatelle. Een prothese dus, maar dan wel een die groot en erg sterk is, want voor boskalkoenen zijn de poten superbelangrijk. Deze poten en nagels gebruiken zij in de natuur om het opharken van insecten en voeding uit de bodem. En anderzijds, wat speciaal is aan deze diersoort, is dat de mannelijke dieren een grote nestheuvel maken. Dus daarom dat het ook van belang is dat de prothese stevig is van materiaal. En dat hij ook een soort van pootgenier heeft die hij ook kan gebruiken om zijn natuurlijk gedrag te kunnen uitoefenen hier in het verblijf bij ons. De stomp van Tagliatelle werd opgemeten en de prothese is bij een gespecialiseerde firma in Nijlen gemaakt. Op maat, ge3D-print en met beweegbare onderdelen. Het speciaalste hier aan dit prothese zijn de tenen, de onderkant. Dus meestal doen we dat gewoon met een simpele voet. Maar deze tenen zijn eigenlijk flexibel. Nu met een deze kan hem eigenlijk dit doen, met zijn tenen een beetje. Dus dat hij toch wat kan graven met die pot. De onderdelen van de prothese staan nu nog vastgeschroefd. Op termijn zullen ze losser gezet worden en werken als echte gewrichten. Maar eerst moet Tagliatelle de prothese zelf gewoon worden. En dat is niet simpel. Die dieren snappen ook niet dat er iets nieuws aan die poot hangt. Dus de eerste stappen dat die zetten is met elk dier zo, dat gaat heel moeilijk. Dus die vallen om, die stappen heel gek, die gebruiken die poot niet. Maar die moeten dagen al een stuk oefenen. En uiteindelijk zien we toch dat dat beter met de tijd mee oefenen. Tagliatelle staat nog voor een stevige revalidatie, maar hij is wellicht toch al de gelukkigste kalkoen van het land.